De macht in Friesland wie in de 17e en de 18e eeuw in handen van een Lietse groep bestuurders. Vaak winnen die van adel. Een van haar, misschien wel de meest succesvolle, wie Sikkel van Goslinga uit Dwaiem. Sikkel van Goslinga wie de baas in Frenschetteradiel. Hier een bestuursfunctie aan de universiteit. Hier een soort te vertellen in het provinciebestuur en spelen zelfs een rol in de Europese politiek van die tijd. Sikkel was bijna op een echte staat, in Jalbeem. En hij eindigde zijn leven op zijn eigen Goslinga-staten in Dwaiem. Dit kasteeltje bestaat nu net meer, maar in de tjerken van Dwaiem is nog altijd een echt praalgrijf van hem te zien. Sikkel van Goslinga is het toonbeeld van een Frieske, adellijke regent. De jonge republiek der 7 Verenigde Nederlanden stiert bol van de frisse ideeën en het verlangst naar een nieuwe tijd. Maar het is nog lang net zo vier dat er een moderne manier van regeren komt. De democratie. Het binnen nog altijd de voorname meesken, vaak edelleur, die in Friesland de macht in handen hadden. Ze had die macht omdat ze in het bezit binnen van loon. In die tijd had net elke een stemrecht. Alleen die meesken mooie stemmen die genoeg loon en pleetsen hadden. Stemhavende pleetsen je dat. Benamen in de Gouden Eeuw ontstiert ze een Lietse elite van rieke die haast alle macht in handen had. Ze zorgen ervoor dat ze die macht ook nog weer verder uitbouwen kunnen. En de huiden beziek je die macht weer over te brengen op haar zwan. Macht is een zaak van de familie. Hield dit dezelfde rieke krijgen ze zitting in de provinciale steden en haar alle bestuursfuncties. Aan de universiteit, in wetterschippen, in tjerken en oreninstellingen. Dit systeem houdt wel 200 jaar staan. Het ancien regime wordt het neemt. Het oude gezag. Sikkel van Goslinga is zo'n rieke man van het ancien regime. Hij is van adellijke kom af. Zijn huid is een jonker. En Grietman, burgemeester van Frenschetteradiel, het gebied om de stad Frenscher heen. Al op jonge leeftijd het jonker Sikkel naar de allerrijkste Friezen. Rieke meesken gaan voor haar studie in die tijd haast automatisch naar de Universiteit van Frenscher. Sikkel dacht dat ik. Hij maakt daarna nog een mooie studiereis in het buitenland en krijgt dan een functie in het bestuur van de universiteit. In 1688 volgt er zijn huid op als Grietman van Frenschetteradiel. 40 jaar lang zal er een van de belangrijkste regenten van Friesland blijven. Hij komt in het provinciebestuur te lonen. En uit naam van de provincie zit er vaak bij vergaderingen van het landelijke regeer. Door die regering wordt er bij geregeld wat beneemt als onderhandelaar in buitenlandse kwesties. Zo reist het Sikkel van Goslinga als vertegenwoordiger van de Nederlandse Republiek heel West-Europa terug en zit er geregeld wat bij de Spaanse en Franse koningen aan tafel. In de uren dat er thuis is, dat er allewaar om zijn machtspositie uit te wrijven. Hij trouwt met een barones, ek van adel, en had het drok met het oorkeepje en ruilje van loon. Hoe meer loon, hoe machtiger je positie. Zo keep het Sikkel van Goslinga min of te meer, hield hij meer macht. Voor hemzelf en voor zijn familie. Maar uiteindelijk rent het toch stom. Sikkel van Goslinga en zijn vrouw krijgen 5 ben. Maar spietig genoeg voor de familie binnen het allegaar dochters. Adellijke erfopvolging gaat altijd via zwannen. En dus stiert het edele geslacht van Goslinga uit. Zijn dochters lieten na zijn dieën een prachtig praalgrijfmaatje in de tjerken van Dwaiem. En zo is er toch nog wat oerbleun van deze machtige familie.